hapjes. We hebben kinderen. Wij leven hier in het sprookjesbos heus niet altijd lang en gelukkig. Want er is altijd wel iemand die een pispaaltje is. Ja! Wat heerlijk om eindelijk eens bezoek te mogen ontvangen. Echt fantastisch. Ja, want ik zit hier eigenlijk altijd alleen. Oh. Oh, zielig, hè? Ja. Ja, maar jullie... Jullie zijn een heerlijk publiek. Dat ruik ik zo. Dat zie ik zo. Ja, het is een eenzaam bestaan hier, hoor. Avond aan avond, helemaal alleen. Had ik al gezegd dat ik alleen ben? Ja. Ja, hè? Ja. Nou, even een gezellig muziekje aan. Zo. Hij doet het. Gelukkig het toch. Ja. Oh. Ja. Och, deze. Deze is zo prachtig. Zo ontroerend. Oh, en zo herkenbaar. Ik draag hele zieke kleren. Ik manicure zo vaak mijn poot. Ik doe mijn best om braaf te leven. Maar eindig alsnog in de goot. Grijpjes willen niet met me spelen. Ze noemen me vals en wijzen me na. De enige die me wat kan schelen, die huppelt weg, die troela laat. Haar moeder kan me niet verdragen. Nooit voor haar goed. En naar oma hoef ik ook al niet te vragen. Schelden is alles wat ze doet. Ik doe mijn best om braaf te leven. Dit hele bos is schoon en schijn. Dit zogenaamde sprookjeswereld. Ik verga zowat van de pijn. Had ik maar iemand om op te kalmen. Van te houden, twee zachte poten om haar heen, om mij heen. En die mij altijd beschermen zou. Oh, ik voel me zo vermomd alleen. Met z'n allen, zing maar mee. Die mij altijd meezingen, beschermen zou. Ik voel me zo vermomd alleen. Oh. Oh. Dankjewel. Ja, had ik al gezegd dat ik alleen ben? Ja. Ja, hè, ja. Oh. Ja, denk maar niet dat prinses Assepoester soms gezellig op de thee komt. Ja, of dat de kabouters gezellig komen ganzen worden. Nee hoor. En waarom niet? Allemaal roddel en achterklap. Ja. Ik ben de grote boze wolf en daar moet iedereen met een grote boze boog omheen. Onzin. Nee, daarom vertel ik vanavond mijn kant van het verhaal. Ja, iedereen kent natuurlijk wel het verhaal van Roodkapje en de wolf. Maar dat ligt allemaal helemaal anders. Ja, dat is veel genuanceerder. Nee, zo staat er bijvoorbeeld in het boek... Ja, hoe staat het ook alweer? Even kijken hoor. Hier. Dat ik Roodkapje zou hebben opgegeten. En niet alleen Roodkapje, ook... de grootmoeder met huid en haar zou hebben verslonden. Kun je het je voorstellen, een oma? Wie eet er nou oude taart? Nee, dat denk je toch ook, hè? Klein hapje, dat het zo is gegaan. Hè? Allemaal onzin. En nepnieuws. En daarom... Daarom wil ik vanavond van de gelegenheid gebruik maken om het ware verhaal, het ware sprookje, te vertellen. Ja, want het ligt al een tijdje als een loodzware geit op mijn maag. Nou ja, bij wijze van spreken dan, hè. Goed, laten we bij het begin beginnen. Op een dag maakte ik een wandelingetje. Zit mijn jasje goed? En zit mijn tasje goed? Een wolfje gaat op stap. Is mijn siletje er? Oh, en mijn machetje er? Ja! Wolfje gaat op stap. Een wolfje heeft vandaag dat vieve. En niet meer zo dat primitieve. Want wolfje is vandaag de bonviva. De bonviva. De bonviva. Vivle, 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 bonviva.
waar. Jij gaat op stap langs het hoge gras en door het struikgewas. Of je gaat op jacht en op stap en het zonnetje, is dit een ballonnetje? Ach, of je gaat op stap en of je heet vandaag dat piepen. En niet meer zo dat primitieve, want Bolfje is vandaag de Bolviva. De Bolviva, de Bolviva, wievelen, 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 Bolviva. Bolfje gaat op stap. En zo kwam ik aan de rand van het Sprookjesbos. Daar stond een klein huisje. De deur zwaaide open en daar stond een smakelijk en een schattig klein meisje met een rood kapje en een mandje in haar hand. Haar moeder stopte nog wat koekjes in het mandje en die moest ze dan naar oma gaan brengen. Oma was ontzettend ziek. Maar niet ziek genoeg om een kilo koekjes weg te kamen. Nou, haar moeder zei, blijf op het pad. En als je het pad volgt, kom je zo bij grootmoeder. Nou, als ze dat had gedaan, dan was er niks aan de hand geweest. Onthoud dat goed, kom ik later op terug. Nou, Roodkapje vertrok, bleef op het pad. En ik dacht, ik loop gelijk een stukje met haar mee. En niet om haar op te eten, hè. Nee, joh. Ik was gewoon bezorgd. En dat ze niet van het pad zou afgaan. Ik zie het voor me. Met mijn ogen dicht. Ik kan je ruiken. Met mijn neus verstopt. Ik hoor je zingen. Maar je bent er niet. Nee. Je bent er niet. En ik voel me verloren. Als ik jou zou verliezen, en ik zou je niet eten, want ik kan je niet missen. Nee, ik kan je niet missen. Langs het pad, achter bomen, maakt niet uit waarheen, volg ik jou, want met jou in mijn buurt ben ik. Nooit alleen. En opeens stond daar de jager. Oh, een jager is een hele gevaarlijke, gemene mens. Dan moet je vooruit kijken. Voor je het weet, heb je zo een kogel in je kont. Poef, oh. Dus ik verstopte me snel achter een boom. Maar die was omgezaagd. Dus verstopte ik me achter een tak. Takje. En ze voelt zich verloren als ze mij zou verliezen. Dus ze kan me niet schieten, want ze kan me niet missen. Nee, ze kan me niet missen. Want met jou in de buurt ben ik. Ben ik nooit aan. Goedemiddag, jager. Hoe maakt u het? De jager wilde mij dringend spreken. Er waren namelijk 6 geiten vermist. Ja, dan komen ze altijd bij mij, hè. De wolf zou het wel weer hebben gedaan. Ja, en wat moet ik nou met 6 geiten? Kinderboerderij beginnen? Trouwens, vandaag vertel ik de waarheid. En niets anders dan de waarheid. Ik ben vegetariër. Echt waar? Ja, dierenleed. Oh, dank u wel. Woehoe. Dank u wel. Nee, dat hoeft niet hoor. Dierenleed, daar houd ik me verre van. Nee, ik eet alleen maar groenten. Groenten alleen. Pepers, preulen, peterselie, dat soort dingen. En rauwkost. Heel veel rauwkost. Rauwe sla, rauwe komkommer. Rauwe biggetjes, de bietjes, rauwe bietjes. Nou, hoe dan ook. De jager zei dat er nu een ooggetuige was. Ja, een klein geitje had alles gezien en ik voldeed aan het signalement. Ik voldoe altijd aan het signalement. Trouwens, er konden helemaal geen ooggetuigen zijn. Ik had ze namelijk allemaal verslonden. Dat had hij verzonnen. Ja, hoe dan ook, Roodkapje. Ik ging van het pad af om bloemetjes te plukken. En ik moet bij haar in de buurt blijven. Maar ja, de jager bleef maar vragen stellen over waarom mijn poot zo wit was. Dus ik zei, ik heb een appeltaart gebakken. Er zit gewoon nog wat bloem op mijn poot. Dat geloofde de jager niet, maar Roodkapje ging steeds verder van het pad af. Roodkapje, waar blijf je nou? Opzij, opzij, opzij. Mijn plaats. En ik heb ongelooflijk.
Waar moet het zijn? Ik moet rennen, springen, vliegen, denken. Mama, dan ga ik weer doorgaan. En dat met 30 graden. Ik kan nu niet blijven. Ik kan er nu niet echt niet blijven staan. Nou ja, en dan blijf ik misschien. Ja, dan blijf ik lekker slapen. En ik zie dan misschien dat ze het echt moet. Want over geintjes klokken en met de boot te praten. Dat moet zien dat je het ga je goed. Roodkapje! Roodkapje! Roep eens even mee. 1, 2, 3. Roodkapje! Roodkapje, waar ben je nou? Ik kande het hele bos uit. Maar ze was nergens te vinden. Toen dacht ik, ik volg gewoon het pad naar het huis van grootmoeder. En dan kom ik er onderweg vast wel tegen. Niet. Dus uiteindelijk kwam ik uit bij het huis van grootmoeder. De deur zwaaide open. En daar zat grootmoeder. Gewoon kruiswoordspuzzeltjes te spelen. Die was helemaal niet ziek. Dan zegt ze dat ze een wolf nooit moeten vertrouwen. Nou, ik ging gezellig naar grootmoeder zitten. En ik vertelde wat er was gebeurd. Ik zei dat Roodkapje van het pad af was gegaan. Van het pad gegaan. Dat eigenwijze ding. Nou, daar was grootmoeder niet blij mee. Nee, die was woedend. Die vond dat Roodkapje maar eens een lesje moest leren. En toen verzon grootmoeder, dat ik me als haar moest gaan verkleden, in bed moest gaan liggen en dat ik Roodkapje moest laten schrikken. Ja, ik vond het ook gelijk een slecht idee. Ik vond het niet zo slim, maar goed, grootmoeder stond erop. Zij ging gelijk naar een verstopplek zoeken. Ze ging eerst onder het tapijt. Dat was niet. Dat zag je natuurlijk meteen. Dus toen ging ze onder het bed. Maar dat paste niet. Dat was te krap. Nou, en toen besloten we samen, in goed overleg, wederzijds wel bevinden, dat ze zich het beste kon verstoppen in mijn buik. In mijn buik. Ja, nou ja, zo gezegd, zo gedaan. Hou. Zo, en toen moest ik me dus gaan verkleden als grootmoeder en in bed gaan liggen. Nou, hup, pyjamaatje aan, dekentje over me heen. Zo, slaap met shop. Heps. Zo. Lach niet. En zo lag ik daar, als grootmoeder, met grootmoeder in mijn buik. Oh, ik voelde me zo ongemakkelijk. En zo slecht. Oh, en oh, zo vies. Ik hoor een deur open en dicht gaan. Ik hoor het kraken van een trill. Ik hou mijn blik op de deurklink. Die gaat naar beneden. Oh nee. Ze kwam binnen zonder kloppen. Oh. Ze kwam binnen zonder kloppen. Oh nee. Ze kwam binnen. Kom maar binnen. En kom maar binnen, lieve kapje. Kom maar licht in bed. Doodse stilte. Je hoorde helemaal niks. Je goed kapje wist natuurlijk ook niet wat ze moest zeggen. Je stel je eens voor. Ja, stel je het eens even voor. Weet je wat? We gaan gewoon heel deze situatie even naspelen. Is er misschien een rood kapje in de zaal? Dat ging snel. Wil je een rood kapje spelen, ja? Is goed. Nou, kom maar dan in. Ga maar even voor de boom staan. Zo. Heb ik hier een blaadje. En daar staan 3 regels op. Hoe heet je eigenlijk? Nee. Hoe heet je eigenlijk? Rood kapje. Hier is het lijstje. 3 zinnen. Die moet je 1 voor 1 voorlezen. En precies zoals het er staat, hè? En lekker hard, anders horen ze er niks van. Oud publiek. Nou, wacht even. Ga ik me weer even verkleden. Zo. Dekentje. Dekentje. Ik heb gelukkig goede benen. Hè? Zo. Slap met Job. Hoppakee. Zin 1. Doe maar. Grote oren? Tel die goede door als je ouder wordt. Moest toch iets zeggen? Ja, goed. Regel 2, doe maar. Grootmoeder, wat heeft die grote ogen? Grote ogen?
Ik ben gewoon heel erg blij om je te zien. Burgerpaniek! En toen kwam regel nummer 3. Kom. Een grote mond. Daar kan ik je beter mee opeten! Ja, dat bedoelde ik natuurlijk niet echt. Het was maar een grapje. Poes van grootmoeder. Nou, moest dat laten schrikken. Dat ging hartstikke goed. Ja, en toen opeens klopte de jager aan. Een kapje en je moeder zoek je. Ja, die moeder had de jager gestuurd omdat ze zich zorgen maakte om Roodkapje. Ja, ik stond daar, verkleed als grootmoeder. En Roodkapje, die stond te gillen. Ah! Ja, best aardig, ja. Goed. Dus ik dacht, ik moet Roodkapje ook verstoffen. Dus ik dacht, ik stop haar ook in mijn buik. Ja, dan kan grootmoeder gelijk alles uitleggen. Nou, zo gezegd, zo gedaan. Nou... Jacob, ga maar weer zitten. Groot applaus! Goed hoor. Zo. Goed kapje in mijn buik. En ik dacht, ik zet hem op hem rennen. Maar dat lukte natuurlijk niet. Nee, ik was topzwaar. Ik viel om. Ja, stel je maar eens voor, grootmoeder. Groot kapje. 1, 2, 3, 4, 5, 6 geiten. Vijgen. Heel gezond voor de ontbijt. En toen kwam de jager binnen. Met zo'n geweer. Nou, we weten allemaal wat er toen gebeurd is. De jager greep me. Grensoverschrijdend. Verschrikkelijk. Ik heb nog wekenlang stenen gekakt. Nou, dit is het ware verhaal. Nu weten jullie dat ook weer. En grootmoeder? Grootmoeder hield gewoon eens de kaken stijf op elkaar. En die wist opeens niet meer wat er gebeurd was. Nou, nu loopt iedereen sinds de dag van die dag. Sinds de dag van vandaag, geen idee. Dus... Met een grote boze boog om mij heen. Oh. Ja. Oh. Ja, mijn moedertje. Mijn moedertje had me vroeger al gewaarschuwd. Toen ik nog een klein boogje was. Kleine jongen. Ik wist dat. Je bent op deze wereld. Dus zou je moeten vechten. Net als ik. Ik kan het weten. Het leven is niet makkelijk. Als wolf ben je al snel een slechte ding. Knap is hè? Kleine jongen. Ja, hoe doet hij goed? Er zijn veel goede mensen. Maar ja, zeg ook. Helaas is ze waar. Je moet maar denken. Dat jij dan gaat beseffen. Dat eerlijke pauze duurt. Geloof me maar. Dit zie je eigenlijk niet. Het hoofd dat het volgt en in ieder ziet. Ben jij ook goede kanten, een heel verdriet. Om wat de mensen zeggen over jou. Het leven gaat voorbij. Het is ook een vrije tijd, dus zing wat jij bent vrij. Maar hou het wel gezellig, maak de mensen blij. Dan zou ik minder eenzaam zijn. U was een heerlijk publiek! Dank u wel! Dat doet me denken aan die ene keer. Maar dat, lieve kinderen... Dat is weer een ander verhaal. Woehoe! Nog eentje zingen met z'n allen. Armen in de lucht. Hopla. Ja, la.